Dit was een, deze meneer die kwam controleren naar aanleiding van het omgevingsrecht of er op mij iets aan te merken viel. En hij heeft bij mij niks geconstateerd en alles was goed. Maar gezien de brandgevaarlijke situatie waarin ik verkeerde omtrent bij mijn huisdeur, ja, dat heeft de desbetreffende ambtenaar ook gecontroleerd en die is zich daar echt te prettig geschrokken. Ja, wat voor een bende als het in de gang was. Onder andere met 8 gasflessen tegen mijn muur aan. Ja, milieudelicten, opslagruimte, wat destijds voor, door de rechter al verboden was. Ja, en hij heeft daar rapport van opgemaakt en dat aan de desbetreffende afdeling van de wethouder mevrouw Ten Zeldam overhandigd. Ja, op 1 november 2016 met een zware aantekening dat hier ja, heel veel mis was. En ik denk, nou, dat zal daarna dienbouw gehandhaafd worden. Maar goed, in de voorgaande 11 jaren is er nooit gehandhaafd en is nooit iemand geweest. Ook niet van de gemeente brandveiligheid of de brandweer zelf. En wat schetst mij verbazing, nou, tot aan heren. Ja, is er na 1-11, ja, is er ook niet gehandhaafd en is ook geen andere milieuambtenaar of mensen van de gemeente geweest die controle gingen uitoefenen of de wet handhaven. Vandaar dus dat ik dus even een aangetekende brief heb gestuurd naar de gemeente Almelo, ja, met vele uiteengezette klachten. Ja, want nou ja, je kunt bijna noemen dat hier misdrijven zijn gepleegd. Nou, ik mag ervan uitgaan dat we nu een nieuwe burgemeester hebben, ja, en een nieuwe gemeentesecretaris. En dat mevrouw de wethouder Ten Zeldam nu toch wel eindelijk over zal gaan tot handhaving. Ik heb begrepen dat jullie een reis gaan maken. Kan je er iets meer over vertellen? Ja, dat klopt. Wij gaan aanstaande zondag naar de Noordkaap vertrekken. En we gaan daar naartoe om een vriescel voor de voedselbank bij elkaar te sparen. En hebben jullie al heel wat sponsoren gevonden? Ja, we hebben veel sponsoren en ik kan je verklappen dat de vriescel er gaat komen. En wanneer gaan jullie vertrekken? We gaan zondagmorgen weg. Vanuit Lichtenvoorde. En dan gaat de reis naar? Dat weten we nog niet. Dat wordt allemaal nog heel spannend. We krijgen elke dag door de coördinaten van het punt waar we 's avonds moeten eindigen. En uiteindelijk is het de bedoeling dat jullie naar de Noordkaap gaan. We komen op de Noordkaap terecht. En dan is de reis volbracht? Bijna, want dan moeten we ook nog weer terug. Oh, die moeten jullie ook zelf terugrijden? Ja, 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 nee, dat wordt ook allemaal georganiseerd. Dat gaat ook via coördinaten elke morgen. Dus heen en terug 8000 kilometer. En ik begreep dat er ook opdrachten bij zitten. Klopt dat ook? Er zijn ook opdrachten bij. Elke ochtend is er een soort rebus of een vraag die je moet beantwoorden. En als je het goed hebt, dan krijg je de coördinaten waar je elkaar of halverwege de dag of aan het eind van de dag weer treft. Ik begreep dat er een expeditietocht wordt gehouden voor de voedselbank. En wat betekent dat voor jullie? Dat betekent dat we waarschijnlijk, ik weet het bedrag nog niet precies, maar wel heel veel geld krijgen van diegenen die de expeditie gaan doen. Voor de aanschaf van nieuwe vriesapparatuur. En dan kan de voedselbank weer een hele tijd vooruit, hè? Dan hoop ik dat we weer een hele tijd vooruit kunnen. Want we zitten hier in die mooie oude kerk. Maar qua logistiek moet er een en ander veranderen. En dat betekent dat we dus uitbreiding van de apparatuur nodig hebben. En Katie en Roland Hemmer die hebben al een jaar geleden gezegd van... Zullen wij die expeditie naar Noordkaap gaan maken en daar sponsors voor zien te vinden? Nou, en dat is gelukt. Kijk maar naar de bus zometeen. Heel erg mooi. Dus jullie zijn blij met deze opbrengst? Ja, dat zijn bedragen die we niet elke dag in onze brievenbus vinden. En we zijn heel blij met de opbrengst. En we kunnen daar de plannen die we hebben, kunnen we daarmee uitvoeren. Ik wil... Nog even een paar mensen noemen. In de eerste plaats natuurlijk jullie tweeën, want het is geweldig dat het initiatief dat jullie genomen hebben. Dat we daar straks onze hele logistieke zaak op kunnen aanpassen. Dat we even uit de zorgen zijn voor diepvries en koeling. Ik wil de vrijwilligers bedanken die ook gezorgd hebben dat er sponsoren geworven werden. Maar de meesten zijn toch bij jullie weggekomen. Dat zij gezegd. We gaan gewoon die check invullen, Roland.
Ik hou hem vast en ik zie hem. Mooi die dop. Hij begint. Wil jij een film hebben? Ja, graag. Ja, precies. Ja, die vinden wij ook regelmatig. Kan ik? Ja, we hebben met alle 14 Twentse CDA-fracties een motie in voorbereiding gehad. En vanavond hebben we die in Almelo ingediend. Met als strekking om de provincie aan te sporen om ervoor te zorgen dat het onderzoeksrapport dat er nu ligt, dat juist de gegevens over afvalwaterzuivering, dat die goed worden getoetst. En want het lijkt erop dat de minister een besluit gaat nemen op basis van een rapport met gegevens die niet helemaal zuiver zijn. Hè, waar echt nog onduidelijkheden in zitten. Dat is de eerste kant van de zaak. En de tweede kant van de zaak is dat we heel graag willen dat er een pilot gaat plaatsvinden om daadwerkelijk afvalwater te gaan zuiveren. En de NAM die haalt olie uit de grond. En het afvalwater, dat mogen wij hebben. Ja, zo is het wel. De NAM die heeft een kleinschalige oliewinning. Dat is oude energie die we liever eigenlijk, als er alternatieven zijn, voldoende vervangen zien worden door duurzame energie. En dat levert ook nog vervuild afvalwater op wat in de ondergrond gestopt wordt. En dat het risico van die afvalwaterinjecties, dat is dat het, als die pijpleidingen lek zijn, en dat is een paar jaar geleden is dat gebeurd, dat dat grote milieuproblemen oplevert voor zowel het drinkwater als voor het oppervlaktewater van ons watersysteem in het mooie Twente. Nou, wat het lastige is, uiteraard, het CDA wil eigenlijk dat er zo min mogelijk in de diepe ondergrond in onze regio gebeurt, als niet duidelijk is wat dat op de lange termijn betekent. Maar je kan er niet zomaar van de ene op de andere dag mee stoppen. En je ziet nu, wetenschappers die spreken elkaar tegen. Er liggen rapporten die gebaseerd zijn, of waar in ieder geval nog best wel wat vraagtekens over te stellen zijn. Dus we willen heel graag dat er eerst eens zo'n pilot komt. En dat je aan de hand van die pilot kan zien, wat is nu een handige vervolgstap? Ja, als je de oliewinning die kan nu nog winstgevend zijn. Maar op het moment dat je dus het afvalwater gaat zuiveren, dan wordt daar heel veel energie mee gebruikt. Dus dan ben je energierendement al kwijt. En dat kost heel veel maatschappelijk geld. En de berekening van het ministerie was dat er iets van 500 miljoen aan investering was. Dat is volgens mij wel wat overdreven. Dus het kan wel goedkoper. Maar het rendement van het zuiveren van het water gaat af van het rendement van de oliewinning. Dus ik denk van, stop er maar mee. Waar het ons om gaat is, wij geven op deze manier, met deze motie, geven wij de provincie, de gedeputeerden, geven we een steuntje in de rug. Ga nu in gesprek met de minister om ervoor te zorgen dat A, die pilot er komt en B, dat op termijn inderdaad die hele afvalwaterinjecties ook gewoon stoppen. Dat is van belang. Bijna alles. Nou, en dan gaan we door naar de secundaire kleur. Ja. Meneer Van Aarde, wat bent u aan het doen? Ja, ik maak een opname hier van een groep kinderen van de Rembrandt schildertjes. De talentenklas, die net is gestart. Die krijgen 10 lessen. Hebben we die aangeboden? Dat is een geselecteerde groep uit de Rembrandt schildertjes 2016. Die hebben dus in juni op het Rembrandtveld in de tenten hebben ze allemaal een schilderij gemaakt. Dat was een groep van 38 kinderen. Die hebben geëxposeerd in november in Stadhuis. En de kunstenaars van de Rembrandt schildertjes die hebben daar een selectie uit gemaakt. Want we willen graag kinderen die getalenteerd zijn aanmoedigen om daarmee verder te gaan. En daarom bieden we ze dus nu 10 lessen aan. Die worden hier gegeven door
Janke Nieboer van Kaliber. We zitten hier ook in een ruimte van Kaliber. Nou, wij gaan beginnen. En op het eind van die cursus. We willen ook wat aanmoedigen, ook dat ze goed hun best doen. Dus daar komt ook een winnaar uit. Iemand, dat gaat dan een jury bepalen wie het beste heeft gepresteerd. Althans het mooiste schilderij gemaakt in mei. En die krijgt dan ook een prijs aangeboden op het Lentefestival. Kinderen die vorig jaar in de talentenklas hebben meegedaan, die zitten inmiddels nu op de middelbare school. Maar we weten wel van kinderen, dat hebben we toen wel gehoord, die zeiden nou wij gaan kiezen voor de kunstopleiding. Dat was bijvoorbeeld op Erasmus heeft er zo een, ik weet niet hoe dat op andere middelbare scholen zit. Maar het werkt wel dus in die zin dat je kinderen op die manier aanmoedigt en dat ze vinden het ontzettend leuk om aan zo'n cursus mee te doen, want ze leren daar natuurlijk het een en ander. Je houdt ze ook bezig met beeldende kunst. Je ziet dat ook op conservatoria, je ziet dat ook op de kunstacademie, dat tegenwoordig het grootste deel die daarvoor kiest, dat zijn vrouwen. Waarom dat in zit, dat weet ik niet. Of de mannen denken meer te kunnen verdienen later met techniek of met voetballen. Gaat weer naar de zee.
Astrid. Gefeliciteerd en geniet van je prijs. En natuurlijk... En wat voor sport doe jij? Kan je daar iets over vertellen? Ik doe aan topturnen en wij trainen 30 uur per week hier in de ISPA in Almelo. Dus je bent heel veel tijd aan turnen kwijt. En wat voor school zit jij? Ik zit op het Noordic in Almelo, een loodschool. Dat is een speciale school, hè? Houdt de school dus heel veel rekening met jou? Ja, zeker. We hebben ook een loodbegeleider en iedereen helpt heel goed om het mogelijk te maken. En wat heb jij dit jaar allemaal gewonnen? 3 Nederlandse titels in de meerkamp, op brug en op balk. En wat hoop jij allemaal nog te bereiken? Het uiteindelijke doel is wel echt de Olympische Spelen. Dankjewel en heel veel succes. Ja, heel erg bedankt. Met bowlen, hè? Nou, super. Je hebt echt ook al hele goede prijzen gewonnen dit jaar. MHC Almelo. MHC, gefeliciteerd. Barbara Ubrechts. En wat vind je ervan dat je de prijs gewonnen hebt? Super gaaf. Maar dankzij onze trainers, want zonder de trainers konden wij het niet doen. Hartstikke goed. En welke sport doe jij? En wat betekent die sport voor jou? Sport betekent voor mij heel veel. Ik heb vroeger heel veel gezwommen en nu zit ik bij de G-hockey-elftal, waar we al 5 jaar doen met veel plezier en vorig jaar kampioen zijn geworden. We zijn ook een klasse hoger. Dus... Als je maar heel veel plezier hebt. Ja, super. En dit maakt het af. Dus we zijn heel blij. Dankjewel. En dan mag jij vertellen, wie is de Almelo sportvrouw van het jaar 2016? Wesley Oving. Oh, voor de 4e keer. Wesley Oving. Wesley van harte. Wesley Oving. En jij hebt weer de sportverkiezing, de sportvrouw van Almelo gewonnen. Wat betekent dat voor jou? Ja, het is een bijzondere prijs die je in ontvangst mag nemen van de stad Almelo. En 4 keer op rij winnen is ook wel uniek. En ik heb vorig jaar een bijzonder jaar gehad. Ben naar de Olympische Spelen geweest. What can I say more? Taekwondo is heel divers in de technieken die je doet en in de stoten. Het is onvoorspelbaar. Je kan een partij niet van tevoren al gaan analyseren van oké, die gaat winnen of die gaat winnen. Het is echt een puzzel. Je bent ook heel vaak afhankelijk van de jury. Hoe belangrijk is dat? Nu op het moment iets minder belangrijk, omdat we met elektronica werken. Dus punten worden gewoon geregistreerd en dat wordt niet meer gejureerd. Er blijft wel een factor jury blijven bestaan, omdat er in het midden staat een jury. En die managt eigenlijk de wedstrijd. Oké, dat maakt het wel eerlijker, denk ik. Ja, dat maakt het zeker eerlijk en dat is ook heel erg belangrijk in de sport. Zeker weten. Zeg heel veel plezier met je prijs. Ja, dankjewel. Jullie ook. We kunnen nog wat nieuwe leden trekken. En stoers, waar ook wat kracht vereist is. Mensen die bang zijn om sneer te worden. En ook om een wouter wat te doen. Dus vandaar dat we er allemaal bij is. En ook in samenwerking met Jelle Dins van de actieve club is dit idee gedacht. En dat heeft ook zeker al, ik dacht, 7 of 10 nieuwe leden gebracht. Dus die toestelling als genomineerde ook even een gezellig bij, want kom je nu naar voren van Almelo FC? Peter Vermeerten van ProSoc Passend Voetbal. En jullie hebben zojuist de stimuleringsprijs gewonnen. Wat betekent dat voor jullie?
Het is de derde nominatie op rij en uiteindelijk zijn we eindelijk eens een keer de winnaar. En het winnen vind ik niet zo belangrijk, maar vooral het bekendmaken van onze boodschap. Dat kinderen met een rugzakje gewoon verdienen om te voetballen en dat ook heel goed kunnen. En daar hebben jullie een club voor die dat kan regelen, die daar zich voor inzet, klopt dat? Ja, ik werk met ProSoc samen met SVDRC hier in Almelo. En in Hengelo en Enschede hebben we ook een aantal verenigingen waar we mee samenwerken. En dat groeit alleen maar op dit moment. En die kinderen die daar voor in aanmerking komen, hebben die specifieke beperkingen of wil je daar liever niet zoveel over zeggen? Oh nee, daar wil ik juist heel veel over zeggen. Want er wordt snel gezegd dat het zijn kinderen met beperking. Maar ik zie eigenlijk dat het kinderen met mogelijkheden zijn. Het was afgelopen 2 jaar waren we outievoetbal. We hebben het breder getrokken door passend voetbal ervan te maken. En passend voetbal wil eigenlijk zeggen, elk kind wat een rugzakje heeft, wat niet in de reguliere voetbal kan meekomen, die mag bij ons aansluiten. En we proberen, de doelstelling is om het kind naar het reguliere voetbal te kunnen krijgen. Als dat niet lukt, dan moet er een vangnet zijn en daar zorgen wij voor hem voor. En dan kunnen ze lekker blijven voetballen. Hoeveel kinderen hebben jullie ondertussen? Ik denk als we hier in heel Twente kijken, op dit moment een kleine 70. Waarvan een 20 in Almelo en dan de rest over Hengelo, Enschede en Haaksberg en Losser verspreid. Fijn dat jullie ze zo positief kunnen begeleiden. Doen we heel graag. Een sportman van een jaar, een Almelo dus. Gefeliciteerd, geweldig. Had je het verwacht dat je het zou worden? Nee, eigenlijk niet. Ik had het niet verwacht. Het is altijd lastig omdat het ook een publieksprijs is. Omdat het publiek ook mag stemmen, dus ik ben er wel blij mee. Het is topsport in principe wat we doen. Ik train er 5 dagen in de week voor in de sportschool. En daarnaast doen we natuurlijk cardio training. En ik werk er voor in onze eigen motorzaak om ook nog een budget bij elkaar te krijgen. Ja, want het kost echt veel geld, hè? Ja, we praten echt over hele grote budgetten helaas. En geld is een hele belangrijke factor bij ons in de sport. Maar toch krijgen we het elk jaar weer rondom het Nederlands kampioenschap, over het Nederlands kampioenschap te rijden. En ik hoop in de toekomst nog een stap te maken, maar het wordt wel heel lastig. Gewoon in blijven vertrouwen, hè? Maar wat betekent de motorsport voor jou? Waarom heb jij daar destijds voor gekozen? Mijn vader die reed altijd een motorfiets. En volgens mij vanaf mijn 5e of 6e levensjaar ben ik achterop gegaan op de motorfiets. En sinds mijn 14e ben ik zelf gaan racen. En ja, sindsdien racen we dus volop, zeg maar. Heel erg gefeliciteerd met je prijs. En geniet er nog even van. Ja, dankjewel. Komt goed. En dat is ook wel fijn natuurlijk. Ik ben hier ook bij. Carlijn Koebrugge. En ik heb begrepen dat jij met Eurosport de sportteam van het jaar bent geworden van Almelo. Ja, dat klopt. We zijn er heel blij mee. En jij als enige Almeloze in het team, wat betekent dat voor jou? Nog iets extra's? Het is altijd mooi om zo erkenning te krijgen voor je prestaties en vooral met het team is dat zeker mooi. We hebben de beker gewonnen en de Supercup. Twee mooie prijzen gewonnen. Nu gaan we ons vol richten op de play-offs en hopen om het landskampioen te kunnen spelen misschien. Een groot deel van mijn familie volleybalde wel, dus een keertje met een vriendinnetje mee geweest en ik vond het wel leuk. We hebben echt een leuk team, veel leuke meiden, passen goed bij elkaar. Ook buiten de volleybal doen we leuke dingen. We hebben een nieuwe speelster, Kari. Komt uit Estland, maar hij heeft 5 jaar in Amerika gevolleybald. En die komt ons nu versterken. Ja.